gewoon geweldig, mijn kleine bolle knappert. Zo fantastisch, niet te vergelijken. Te gek hoe je met je poot op de grond blijft, maar wel steeds naar de sterren rijdt. Tegen wie ben je aan het praten? Oh, ik bewonderde gewoon... maakte me klaar voor mijn dansdebuut. Archibald, iedereen zit op je te wachten. Ik kom er zo aan. Nu? Oké, kom eraan. Ik zeg nu adieu. Dit afscheid valt zo zwaar. Phew. Wacht, als jullie hier zijn, waar is dan het karretje? Huh? Oh nee!